De zomer dat is voor mij met mijn vrienden eens gaan fietsen en achteraf een pintje drinken op het terras. Of uit een bol gaan op een festival. Of de longen op mijn lijf roepen op de eerste trainingen van de Antwerp. Maar de zomer is vooral buiten zijn. Zoals hier. Je hoort de vogels fluiten, je voelt de wind in je gezicht. Dan heb ik achteraf geen selfies nodig om me dat te herinneren. Buiten zijn, dat zit hier, in mijn hoofd. En vooral hier, in mijn lijf. Allee, laat me nu met rust en doe me eens een plezier. Ga zelf ook eens naar buiten. Er is hier plots genoeg voor iedereen en er valt van alles te ontdekken. En ontdekken, hè, dat doe je niet vanuit de beleving. Salut!